Ik ga één ding vertellen over lopen. Eén ding. Ik ben een loper, ik loop overal. Ik ben in Afrika geweest. En mensen die lopen kennen, het lange afstand lopen, weten... Afrika, dat is het summum. Dat is de plek, hè? Afrika. En ik ben daar geweest, ik ben in Kenia geweest en... Oeganda, die plekken, een beetje Oost-Afrika. En Kenia, Ethiopië, dat zijn de lammen. Daar komt het lopen vandaan. Die echte lopers, die toppers, komen uit Kenia, Ethiopië. Fantastische lopers. Alsof ze zweven, weet je wel. En ik ben daar geweest. En ik ben een redelijke loper. Ik train 7 keer in de week, maar ik ben geen toploper natuurlijk. Maar ik vind het leuk, ik doe het, weet je wel. En ik was in Kenia, een tijdje, en ik wende aan de hoogte, 2000 meter hoogte. En dan ben je eraan gewend en dan kan je trainen zoals normaal. En het einde van die week dacht ik, oké, nu ga ik hard trainen. En ik was in Eldoret. Eldoret, Iteen, twee stadjes. En al die lopers die trainen daar 3 keer per dag. En ik was daar en ik was gewend aan de hoogte en ik voelde me goed. Ik denk, ik ga hard trainen. En ik ga vertellen wat er gebeurde. Ik wilde 1,5 uur trainen, 1,5 uur lopen, een duurloop, lang. 1,5 uur en ik wilde een hoog tempo vasthouden. Dat is een zware training. En ik wilde 15, 16 kilometer per uur lopen. En ik kan dat omdat ik heel hard en lang train en heel weinig gewicht heb mee te torsen. Ik wilde hard trainen, 1,5 uur, 15, 16 per uur. En ik denk, ik ben een atleet, ik ben in Afrika. Ik ruik Afrika. Die rode aarde, die heuvels, die dorpjes, die kinderen die wegvluchten in de bossages omdat die me ook eng vinden. Dat is prachtig om allemaal mee te maken. Ik vind dat een vrij cynische lach, mevrouw. Maar goed. Ik ben niet een atleet, maar ik ben een beetje atleet. En ik was daar in Kenia, ik ben gaan trainen. 1,5 uur en het ging goed. Het ging goed. 1,5 uur hield ik dat tempo vast. 15, 16 per uur, 2000 meter hoogte. Ik denk, ik ben atleet. En halverwege die training werd ik ingehaald door 3 meisjes met een schooltas onderweg naar school. En die kwamen zo. Halverwege die ruzie zegt die vriend van mij tegen zijn vriendin. Ja, schatje, ik kan wel aan jouw kant komen staan, maar dan hebben we allebei ongelijk. Dat vind ik een goede zin.